rebellious spirit has produced some angry young men, some rebels with and without a cause. Their frustration, their anger, or just plain energy are released in different ways. De definitie van een hater is net als die van een bakker. Vies, onbetrouwbaar en eenzelfde dader. Verzinnen alles om een zwart te maken en je brak. Omdat ze weten dat je beter doet leven dan die levenloze ratten. Maar fuck ze. Hoe meer haat, hoe meer motivatie. Hoe meer concentratie, hoe minder ik laat zien. Praat vriend, doe wat je niet laten kan. Draak me niet. Motherfucker. Want ik bezit de dingen waar je over doet te dromen. Kan je er niet tegen, motherfucker, moet je komen. Chillen met de boys, Jack, Danny en de Jonko. Hebben de boys strammen, dan ben ik er pronto. De eerste wagen die ik had, dat was een Fiat Punto. Vraag de brakke boys en eentje brakke wat ik niet bezit. Al mijn haters gaan kapot van binnen, geef me vieze flik. Ze willen met liefst spreken, die beetje frikkers, maar ze durven niet. Want ze weten, kom je in de buurt, dan moet je strap zijn. Kom maar met je 9 millibullets, die zijn echt klein. Die kaliber gaat niet door mijn bulletproof vest. Hey. Ik spit de echte zinnen, doe niet aan dingen verzinnen. We in een paars papier en we laten anderen binnen. We komen binnen door de tips van jullie dikke vriendinnen. Snap je? Brakke boys gaan erin eruit. Tips komen van alle kanten met dikke buik. Ik heb geen dikke buik, maar mattie, ik ben hongerig. Per direct knal ik hem naar binnen in het donker of licht. Vroeg of laat ben ik klaar, maar dan moet ik minimaal genoeg cash hebben voor de rest van mijn la vida. Ik ben de gemotiveerde brakke wat die money maakt. Ik wil niet eindigen met skere zak als ik 30 ben. Dat is een van de redenen dat ik achter money ren. En een van de redenen dat ik niet allemaal money spend. Fout die jij maakt is dat je hele dag aan je honey denkt. Bitch boy motherfuckers noem ik dan daar. Een vrouwtje is de baas thuis en ze gaat uit. Terwijl hij slaapt thuis is in straat en zuid. Bij de brak en de droeg in de weedy boys. Je bent samen van streets maar ik zie je nooit. Je hebt max 10 koppen bij elkaar gespaard. En je bent al 5 jaar bezig, what the fuck is daar? Hoogstwaarschijnlijk heb je niet eens 10 koppen liggen. Misschien een boetes, maar fuck it, daar ga ik niet over spitten. Skeertijden zijn fucked up of niet, ga maar dood. Dat komt ervan als je de mentaliteit hebt van een yo. We zijn straight to the point, hate it or love it. Geen game maar ik speel een spel met de fuckers. Hun bellen de template, dus ik ben Lelo. Kenmerk voor bitches zijn, ik ben 5-0.